Ja, nou, we zijn hier in de grote kerk van Kalmersweg. Daar hebben we hier een Kriesspecial voor alle jeugd hier uit het dorp. We hebben eerst een mooi Kriesverhaal gehad van dominee Jelle de Kok. Daarna een heerlijk diner met sop en puddingbroodjes en knakworstjes en wat dan het meer. Daarna nog hebben we een spellencircuit, waar onder andere een mooie fotoboot is. Waar ze hele mooie foto's mee snel. Mensen kunnen het Kriesbeam hingen hebben we hier. Het kerstkranskoekje hebben we hier. We kunnen hier knutselje. En azen hebben we nog lekker dessert. Nee. En dat hier heen wordt jongens en famkes steen doen. Dan kunnen we van beide kanten even taai juichen. Dus van beide kanten even een ploegje bellen. Dat is wel het beste. Wat is dat? Van de Kriesspecial. Heel leuk. Ja, en het is gewoon heel leuk. En ik maar door het leerstuk neem meestal kinderen best wel eens net zo vaak weer best. Ja. En wat vind je van de spelletjes? Echt heel leuk. Ja, leuk. Kriesbeam heen. En gewoon variatie. Ja. En ja, leuke fotoboot. En hoe voel je met dit? Lekker. Lekker. Ja. Ja. Gewoon wat lekkers. Puddingbroodjes. Vind ik goed, hè? Ja.